Een wereldprimeur uit Groningen. De slechtziende organisatie Visio ontwikkelde met andere Groningse partijen een Wii-computergame voor blinden. En met dat spel is het mogelijk dat blinden en zienden tegen elkaar spelen. Ze zijn even kansrijk om te winnen en dat is nog nooit eerder vertoond. De ontdekker en het mysterie van de diamanten scarabee. Start het spel. Ja, links. Ja. Rechts. Oh, nee. Blinde jongeren die gamen met behulp van een televisie. Zo op het eerste gezicht lijkt dat met elkaar in tegenspraak. Maar de schijn bedriegt. Want vanaf deze week bestaat er een spel waarmee blinden en zienden het tegen elkaar kunnen opnemen. De stem praat en als je tegen de muur botst, ja, dan hoor je een geluidje en trilt je Wii-controller. Het werkt dus via trillingen en geluid. En daarmee zijn blinden en zienden elkaars gelijken geworden. Het in Groningen ontwikkelde Wii-spel is tot stand gekomen door goed naar blinde jongeren te luisteren. Zij gaven nuttige tips. Kijk, deze voet moet je iets meer naar rechts doen. Dus als je hem even op wilt tellen. Ja. Kinderen hebben veel goede ideeën ingebracht en die hebben we in deze game gezet. Waardoor we in redelijk korte tijd de game hebben kunnen maken nog. Zo bedacht Jesper Jan een speciaal geluidje waarmee je kunt horen dat je uit de bocht vliegt. Dit piepertje. Steeds als je dichterbij komt... gaat het piepertje sneller en Artin is dus nu heel ver weg. De onderwijzers op de scholen van de slechtziende en blinde organisatie Visio in Haren zijn blij met deze nieuwe game. Het bevordert de motoriek en geeft de blinden evenveel kansen als zienden. Want ze kunnen dit samen doen met hun ziende leeftijdsgenoten en met hun eventueel broertjes en zusjes. Het spel is een trek en het gaat er soms bloedfanatiek aan toe. Dat merkte ook de cameraman. Jeetje, na 9 jaar